Wat was er bijzonder in dit carnavalsjaar? Nou, er waren natuurlijk meer bijzondere dingen. Maar één ding waar mij helemaal heel erg is bijbleem is de afscheidsavond bij Simmerink. Die stortte in de garderobe en ik mag niet naar winnen van het driemanschap, want de razaal was nog niet klaar, zeiden ze. Op een bepaald moment hoor ik een gitaar en ik denk, wat wil je hier? Dat heb ik al eerder gehoord. En ik denk, je bekomt me nog van meer, ik ga kijken. En dan zie ik ook op het podium, mijn oude band, behalve ik stond in het gebied, dat was natuurlijk wel jammer. Maar ik denk, hoe kan dat nou? En achteraf werd mij hem verteld dat mijn vrouw met het driemanschap door hem een beetje vaar achter haar had gezet. Nou, ik denk, nou, het kan het feest beginnen toch, of niet? En dat deden ze ook. En ja, het was in mijn ogen een hele geschikte avond. Ik met veel nostalgische gevoelens enzovoorts. En ja, een heel geschikte afscheidsavond. Wat is mij bijgebleven in het jaar? In onze regeringsjaar is winterdwarsliggers begonnen. In het begin en in dat jaar gebeurden er soms allemaal rare dingen. Een kerstboom bij de prins en dit en dat en een hele hoop heibel. Wat Ole net al kan zeggen. Maar later heeft zich dat op een geweldige manier heeft zich dat ontwikkeld. Dat zelfs gewoon een x-aantal jaren dwarsliggers die gingen gewoon bieden. Nettelkeurkens en dwarsliggers die kwamen zelfs in het bestuur van de nettelkeurkens. Wie had dat dag dat het ooit zover zou komen en dat is ontstaan in ons regeringsjaar.